is juf Janke. Wow! Nou stist u hier bij us voor de klasse. Maar die zomaar pelje Janke, hoe krijgt het in de plassen? Want toen leest u toch geen Frans en hoe maak eens geen schijn van kans. Wie houden die net langer als een week? Waar dat is toch emotioneel knapst en dat wie is doel bereiken. En door maar krijg of door het die niet, maar die negen die we al reed. En we die te volgen, hebben die krijg met de die houden. We worden aan het janken ha. En we zetten die goed verschut. We worden aan het janken ha. En daar hebben we speakerhut. Als toen op bij riest naar huis, rol je de tram nu in stuur. Van die oude lelijkheid, van die oude dusje vol. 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 Doe dorst niet best, maar doe zist je nooit wat bereiken. Eerst best aardig en dan wel lul. Doe hast van alles al bezeken. Maar we roeken in zwarte, als een ziekant die lopen op de vlakte. En we de die te volle, hebben die krijg met de die hobbelen. We worden aan het janken ha. En we zetten die goed verschut. We worden aan het janken ha. En daar hebben we speakerhut. Als toen op bij ries naar huis, rol je de tram nu in stuur. Van die oude lelijkheid, van die oude dusje vol. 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 We zetten die goed verschut. We worden aan het janken ha. En daarin ben we speakerhut. Als toen op bij ries naar huis, rol je de tram